Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Het gemiddelde beschikbare inkomen in Limburg ligt ruim €2000 onder het Vlaamse gemiddelde. Dat blijkt uit een nieuwe studie. Betekent dat ook dat we armer zijn of zijn er andere factoren die daar een invloed op hebben? En wat kunnen we doen om deze trend te keren? Hanna Welles, economiejournalist bij het Belang van Limburg. Jij hebt een stuk geschreven over het gemiddelde beschikbare inkomen in Limburg en dat ligt blijkbaar een stuk lager dan het Vlaamse gemiddelde. Ja, klopt. Dus het Limburgse gemiddelde ligt op zo'n €28.410 per jaar. Om dat te vertalen, dat is €2300 per maand ongeveer. Terwijl het Vlaamse gemiddelde ligt op €30.492, vertaald dus €2500 per maand. Dus dat is toch wel een ruim verschil van €2000 per jaar. Misschien even nog verduidelijken, wat verstaan we eigenlijk onder dat beschikbaar inkomen? Want dat gaat niet enkel over ons loon wat we krijgen. Beschikbaar inkomen, dat gaat niet enkel over het loon en de bonussen bijvoorbeeld die we ontvangen van onze werkgever, maar dat gaat over de inkomsten uit ons hele vermogen. Dus denk ook aan beleggingen die je hebt lopen, de winsten daarop, maar ook aan dividenden bijvoorbeeld als je een ondernemer bent, of huurinkomsten als je een appartement of een huis verhuurt. Maar ook mensen die bijvoorbeeld een werkloosheidsuitkering ontvangen of een ziekteuitkering ontvangen. Dat is allemaal dat beschikbaar inkomen. Na aftrek dan van de belastingen. Die heb je daar dus dan al betaald. En op die manier is het beschikbaar inkomen een goede graadmeter van hoe goed je het eigenlijk hebt, hoeveel je kan besteden, hoeveel je kan consumeren en ook opzij kan zetten, kan sparen. En een belangrijk verschil misschien met het fiscaal inkomen. Het fiscaal inkomen is eigenlijk het belastbaar loon. Dus dan gaat het wel bijvoorbeeld over bonussen, maar niet over andere zaken in je vermogen. Ja, Hanna, wat opvalt uit je artikel is dat er binnen de Limburgse arrondissementen best wel wat verschil is. Leg eens uit. Ja, dus we zien eigenlijk arrondissement Tongeren en Maaseik, die staan helemaal onderaan het Vlaamse lijstje wat betreft de beschikbare inkomens. Dus die hebben de laagste beschikbare inkomens. In Tongeren is dat zo'n €27.700 per jaar. En in Maaseik is dat nog een stukje lager, met €27.500. Terwijl in Hasselt is dat inkomen wel wat hoger, met €29.200. En hoe komt dat? Wel, Hasselt is een centrumstad, dus doorgaans betere mobiliteit en ook meer bedrijven die daar gevestigd zijn, wat zorgt voor een hogere tewerkstelling. Maar wat we eigenlijk zien, wat nog opvallender is dat in arrondissement Hasselt, waar bijvoorbeeld Lummen, Halen, Welle ook onder vallen, dat daar de tewerkstellingsgraad heel goed is, heel hoog is. Zij halen dan die symbolische kaap van 80% allemaal. Dus dat is wel heel belangrijk. Die tewerkstelling is daar heel hoog. En dan zien we eigenlijk bij arrondissement Maaseik en Tongeren het tegenovergestelde. Zij scoren dan opvallend minder. Dat klopt inderdaad. Maasmechelen kent bijvoorbeeld de meest langdurig zieken. Die hebben dus gemiddeld ook een lager inkomen, lager beschikbaar inkomen. Ja, en als we dan gaan kijken in de rest van Vlaanderen en de vergelijking maken met bijvoorbeeld Leuven of Veurne, dan zien we echt heel grote verschillen. Ja, dat zijn verschillen tot wel €7000 per jaar, dus dat is wel een groot verschil. Bijvoorbeeld in Leuven is het €33.000 per jaar. Toch een groot verschil met onze €27.000 hier in Tongeren en Maaseik. Dat komt natuurlijk door de pendel naar bijvoorbeeld de hoofdstad. In Vlaams-Brabant liggen er ook gewoon meer bedrijven binnen de chemie en de farmacie en in meer innovatieve bedrijven. Kijk naar IMEC bijvoorbeeld. Die trekken meer hogescholen aan. En die hogescholen hebben vaker ook een hoger inkomen. En dan opvallend misschien, want we hadden het daarnet al over perifere regio's, dat die doorgaans lagere inkomens hebben. Maar het West-Vlaamse Veurne, het arrondissement Veurne, zij zijn al een tijdje de rijkste, om het zo te zeggen. En daar zien we dan dat dat komt door de industrie. Er is ook een heel hoge tewerkstellingsgraad in West-Vlaanderen. Misschien ligt dat aan die harde werkmentaliteit van de West-Vlamingen. Maar zij kennen bijvoorbeeld ook een heel hoog aandeel ondernemers. Dus daar zien we dan misschien opvallend, omdat het ook een perifere regio is, maar dat zij het ook heel goed doen wat betreft die inkomens. Ja, Hanna, waarom zien we zo'n grote verschillen? Ja, dat heeft eigenlijk allemaal te maken met het economisch weefsel van Limburg. Dus wij kennen doorgaans minder bedrijven in sectoren zoals de fijne chemie of de farmacie. En dat zijn sectoren die heel wat hoogopgeleiden aantrekken en daardoor ook hogere lonen uitbetalen.
en doorgaans ook productiever zijn. Zij boeken meer omzet per uur, om het zo te zeggen. Daarnaast kennen wij ook veel KMO's. We zijn echt een KMO-landschap in Limburg. En dus minder grote bedrijven zoals multinationals. En doorgaans is het ook nog altijd wel het geval dat multinationals, grotere bedrijven, meer omzet boeken, productiever zijn en dus ook hogere lonen uitbetalen. Nu, we moeten ook wel zeggen, ons aandeelindustrie brokkelt steeds verder af. Denk aan Sappi of Vinova in Tessenderlo. Ja, zeker. Dus dat is wel echt een groot probleem. Maar ook alle werkgeversorganisaties bijvoorbeeld van zeggen dat we daar tijd moeten keren, want die industrie is heel belangrijk hier in Limburg. Maar daarnaast, de KMO's, waar ik het net over had, die zijn ook wel heel belangrijk in het creëren van veel jobs. Dat is nu ongeveer 65% in heel België. Dus het aantal jobs is belangrijk, maar daarnaast is de kwaliteit van jobs of het aantal hoogopgeleiden dus ook wel belangrijk wat betreft die inkomens. Ja, en daarnaast speelt ook demografie, zeg maar de samenstelling van de bevolking in Limburg, een belangrijke rol. Ja, klopt. Wij kennen in Limburg veel ouderen. Naast West-Vlaanderen is het aandeel ouderen op de totale bevolking het grootst hier in Limburg, zo'n 16%. En tegen 2040 wordt voorspeld dat zelfs 17% gaat zijn. En natuurlijk ouderen, gepensioneerden, die hebben vaak een lager gemiddeld inkomen dan jongeren. En daarnaast zien we naast die ouderen ook dat het aandeel niet-beroepsactieven, dus daar had ik het net al eventjes over, bijvoorbeeld langdurig zieken, maar ook studenten of ouderen, dat dat redelijk hoog is hier in Limburg. Die studenten die trekken dan bijvoorbeeld na hun studies weg uit onze provincie en gaan elders veel geld verdienen. Dat heeft misschien ook wel te maken met de ligging van onze provincie, want die speelt ook een belangrijke rol in dit aspect. Ja, we liggen natuurlijk een beetje in een uithoek van België en ja, grote bedrijven, grote multinationals zullen zich nu eenmaal sneller vestigen in Brussel dan in Maaseik. Dat zien we ook bij onze noorderburen, dat Zuid-Limburg heel wat minder bedrijven telt dan bijvoorbeeld Amsterdam. Dus dat is niet onlogisch, dat is altijd wel een beetje het geval. Maar het kan op zich wel doorbroken worden als er bepaalde grote bedrijven zijn die zich dan toch hier vestigen. En dat was lang bijvoorbeeld zo met Fort Genk. Die creëerden heel veel welvaart toen ze hier waren, maar het was natuurlijk ook een grote shock en een groot drama toen ze wegvielen. Hanne, een lager gemiddeld beschikbaar inkomen wil niet per se zeggen dat de mensen in Limburg armer zijn, hè? Nee, klopt. Dat mogen we zeker niet concluderen. Het is maar één cijfer. Ik heb daar straks bijvoorbeeld ook het verschil met fiscaal inkomen aangehaald. Maar armoede gaat natuurlijk om veel meer dan het inkomen alleen. Want je moet ook rekening houden met wat je ermee kan kopen. Dus bijvoorbeeld in Limburg zijn de vastgoedprijzen een stuk lager dan bijvoorbeeld Mechelen, Leuven. Waardoor dat mensen ook sneller of gemakkelijker een huis of een appartement kunnen kopen. En het bezitten van vastgoed, het hebben van een dak boven je hoofd, is toch wel heel belangrijk als het gaat over armoede. En dan ten tweede, als we kijken naar armoede, ook wel belangrijk is de mobiliteit. Op dat vlak doen we het misschien in Limburg ook wel niet supergoed. Nee, en je sprak er ook over met Noël Slange, voorzitter van het Kinderarmoedefonds en bestuurslid bij Hart voor Limburg. Laten we luisteren. Het is niet omdat wij veel minder gemiddeld verdienen dan de rest van Vlaanderen, dat wij ook meer mensen in armoede hebben. Eigenlijk is het omgekeerde waar. Eigenlijk doet Limburg het erg goed wat de armoedecijfers aangaat. Het is zo dat wij ongeveer op hetzelfde niveau zitten als West-Vlaanderen en Brabant, namelijk dat ze ergens rond de 6,7% wat toch een zeer groot verschil is met bijvoorbeeld Antwerpen, waar je echt veel meer armoede hebt. Dus het probleem is eigenlijk vooral dat de Limburgers globaal gezien minder verdienen en dat wij ook meer gepensioneerden hebben. Hanna, je sprak ook met professor bedrijfseconomische wetenschappen Piet Pauwels. Wat kunnen we volgens hem doen om het gemiddelde beschikbaar inkomen te laten stijgen? Ja, hij zegt dat het natuurlijk niet mogelijk is om op korte termijn grote bedrijven zoals farmaciebedrijven hier in Limburg aan te trekken. Dus professor Pauwels haalt bijvoorbeeld aan dat we meer kunnen inzetten op innovatie. Door bijvoorbeeld meer aansluiting te gaan zoeken bij clusters zoals in Eindhoven met bedrijven zoals ASML. Maar hij ziet natuurlijk ook wel een mooie toekomst in de komst van de Einstein-telescoop. Want ja, meer innovatie, meer breins in Limburg en dus ook hogere inkomens. De oplossing lijkt ogenschijnlijk simpel. Denk gewoon een grote multinational of groot farmabedrijf naar Limburg. Of is dat te kort door de bocht? Ja, we zien nu vooral dat er veel bedrijven, chemiebedrijven zoals Celanese en Vinova verdwijnen in plaats van erbij komen.
En dat heeft natuurlijk ook te maken met de bredere economische situatie in de wereld op dit moment, de concurrentie uit bijvoorbeeld China en de Verenigde Staten. Dus er gaan niet meteen, denk ik, farmaciebedrijven of chemiebedrijven bijkomen in Vlaanderen, laat staan in Limburg. Dus ja, meer inzet op innovatie en het doen groeien van onze KMO's die we vandaag hebben tot grotere bedrijven en eventueel multinationals. Daar zit dan toch wel de meeste toekomst in, denk ik. Ja, en de vraag is ook of zo'n multinational een duurzame oplossing is voor de regio. En ook daar had professor Pauwels iets over te zeggen. Wals-Brabant heeft een aantal zeer grote, en ik bedoel dan echt minder dan 5 zeer grote bedrijven kunnen aantrekken. En dan zie je ineens op vrij korte termijn dat het beschikbaar inkomen dat die provincie stijgt, dat de welvaartscreatie stijgt. En oké, applaus. Natuurlijk, die bedrijven kunnen ook morgen zeggen, we zijn terug weg. Dus hoe duurzaam is die verankering in de maatschappij, in de economie? Daar stellen mensen vragen bij. Maar goed, je kunt ook de bedrijven niet hebben. Je hebt het al aangehaald, de mogelijke komst van de Einstein-telescoop. We hebben er al veel over gezegd en geschreven hier bij Het Belang van Limburg. Maar dat zou echt wel een boost zijn voor onze regio. Ja, er wordt dan wel echt verwacht dat heel veel mensen, heel veel wetenschappers, heel veel onderzoekers naar Limburg zouden trekken. Ja, en als die hier wonen en hun kinderen hier ook meer opgroeien en er meer bedrijven zich hier in Limburg zullen vestigen, ja, dan gaan die ook minder snel weggaan, denk ik. Hanna, ik onthoud vooral dat er nog heel wat werk op de plank ligt vooraleer het beschikbaar inkomen in Limburg meer richting het Vlaams gemiddelde zal opschuiven, maar dat niet per se iets zegt over onze koopkracht. Hartelijk dank voor je deskundige uitleg en wil je thuis op de hoogte blijven van dit en ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van Het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.